Ja, beste mensen, goedenavond. Van harte welkom bij dit eerste fokkerijcollege in een serie van 6 die we deze maand gaan presenteren onder de naam KFPS College Tour. Ja, normaal gesproken is februari toch wel bij uitstek de maand dat er in fokvereniging of studieclubverband veel over fokkerij gediscussieerd wordt. Ook als aanloop naar het aankomende fokkerijseizoen, het dekseizoen. Ja, door de coronamaatregelen is dat dit jaar allemaal niet mogelijk. En we hebben als stamboek gemeend om daar toch iets voor in de plaats te zetten in de vorm van deze collegeavonden. We gaan in 6 avonden gaan we een scala van fokkerijonderwerpen gaan we bespreken. En ja, we proberen ook met u daarover in discussie te treden. De mogelijkheid is ook om vragen te stellen. Dat kan via de WhatsApp naar het nummer van het Fries Paardenstamboek. Het gewone vaste nummer 0512 523 888. 0512 523 888. En we zullen aan het eind van dit college ook die vragen proberen te beantwoorden. Mocht het zo zijn dat er veel vragen zijn, dan gaan we dat middels een vragen en antwoorden op de website en op frieshoek.com gaan we die in ieder geval zorgen dat alle vragen ook beantwoord worden. Nou, we hopen dat we daar toch een klein beetje voorzien in de behoefte om toch met elkaar van gedachten te wisselen over fokkerij. En ja, wellicht als dat aanslaat dat we er ook in maart nog een kleine toegift aan geven. En mocht het zo zijn dat u een onderwerp heeft waarvan u zegt van nou dat zou ik toch graag aan de orde willen hebben of meer van willen weten, dan houden we ons natuurlijk aanbevolen en laat dat dan vooral weten. Ja, vanavond gaan we het hebben over fokwaardeschatting, over het belang van fokwaarden in onze fokkerij, de fokkerij van Friese paarden. Een onderwerp wat ja, toch steeds meer ook voet aan de grond krijgt binnen onze fokkerij. En dan is het ook van belang dat u een beetje achtergrond heeft van hoe die fokwaarden nu tot stand komen. Wat de voordelen van fokwaarden zijn ten opzichte van andere selectiehulpmiddelen. En vooral ook van hoe u daar zelf als fokker gebruik van kunt maken. Nou, we hebben dat de titel meegegeven van hoe selecteren we onze merries. Doen we dat nu op basis van predicaten zoals we dat ruim 100 jaar gedaan hebben. Of doen we dat op basis van fokwaarden. Ja, we gaan ons met name bezighouden met merries. We krijgen als stamboek wel eens een keer het verwijt dat er veel over hengsten wordt gesproken en eigenlijk te weinig over de merrieselectie. Nou, vanavond zal toch voor een groot gedeelte in het teken staan van de merrieselectie. En vandaar ook de titel van hoe selecteren we nu onze merries. Nou, in essentie is het zo dat het bij een fokprogramma om gaat dat we proberen de genetisch superieure paarden te selecteren die moeten zorgen voor de volgende generatie. Dus het gaat om genetica, dus het gaat om de genetisch beste dieren. Wat dan wel eens een probleem is, of een leermoment, en de meer ervaren fokkers die zullen daar wel eens mee te maken hebben gehad, dat het soms zo is dat we toch wel teleurgesteld worden in paarden die voor het oog uitstekende paarden zijn, uitstekende merries zijn, maar ja, die dan het wat minder goed blijken te fokken. Het is dus niet altijd zo dat de paarden die op het oog ook het beste zijn, dat die ook het beste blijken te fokken. Nou ja, goed, die kant moeten we ook een klein beetje op. The way to go. Dat we moeten proberen toch te selecteren op genetische aanleg. Dus het genotype, dus wat in het DNA verankerd is. In plaats van dat we selecteren op basis van het fenotype. Dus wat we aan de buitenkant zien. En wat soms best wel eens verraderlijk is. En ja, dan is de equivalent daarvan dat je beter zou kunnen selecteren op de genetische waarden op basis van fokwaarden dan op basis van predicaten. Dus dat zou de conclusie al kunnen zijn voor deze avond. En ik zal dat met dit college proberen ook te onderbouwen. Ja, ik noemde dat zo net al een leermoment. Dat het soms zo is dat paarden die voor het oog superieur zijn, dat die het in de fokkerij wel eens een keer wat laten zitten. En mijn leermoment, dat
zou ik u graag willen zien. En dan zegt u van, hé, een koe. Ja, dat klopt. In een vorig leven heb ik me ten aanzien van fokkerij ook met koeien bezig gehouden. En mijn leermoment, daarvoor moet ik terug naar het jaar 1987. Dat ik als fokkerijstudent stage liep in Canada, in Ontario. En daar kwam ik oog in oog te staan met deze koe. En dat wordt nog steeds wel gezien als de meest perfecte koe ooit. Brookview Tony Charity. Een koe die 3 jaar achter elkaar alle shows in Noord-Amerika beheerste. Het maximale aantal punten halen voor exterieur. Een geweldige melkproductie had. En toen ik die koe zag, toen dacht ik van ja, in wellicht mijn naïviteit van ieder stamboek, iedere fokkerijorganisatie, iedere KI-organisatie die van deze koe geen zoon op stal heeft staan, die kan de deuren wel sluiten. Nou, de koe werd ondertussen nog eens een keer verkocht voor een paar miljoen dollar. Na het overlijden van de koe werd er nog een standbeeld neergezet van deze koe, wat nog steeds in Ontario staat, voor een aantal miljoen. Er kwamen echt via embryotransplantatie talloze nakomelingen. Maar wat een teleurstelling. De nakomelingen die vielen eigenlijk gruwelijk tegen. Deze bijna perfecte koe bleek een hele matige fokkoe te zijn. Nou, die vertaling kunnen we heel makkelijk ook maken naar onze eigen fokkerij, die van Friese paarden. We hebben het wel meegemaakt dat hengstenkeuringskampioenshengsten heel matige fokhengsten bleken te zijn. En we weten ook allemaal wel een aantal modelmerries op te noemen waar we hoge verwachtingen van hadden, maar die verwachtingen in de fokkerij nooit hebben kunnen waarmaken. Dus het oog bedriegt. En ja, dat betekent dat we toch ook andere hulpmiddelen moeten zoeken om onze merries te selecteren. Nou ja, we hebben dat altijd gedaan middels predicaten. Predicaten van de merries waar we mee fokken. En om te kijken van of dat een succesvolle gang van zaken is, heb ik eens de 3-jarige paarden die in 2018 en 2019 voor de stamboekkeuringen, fokdagen zijn aangemeld, heb ik de resultaten geanalyseerd en met name ook gekeken naar de predicaten van een moeder en hoe dan die nakomelingen op keuringen hebben gedaan. En nou, dan blijkt dat er in 2 jaar tijd 11 3-jarigen zijn gekeurd uit een veulenboekmerrie waarvan 27% ster is geworden. Wordt er wel eens vragen gesteld, ja, wie fokt er nog met een veulenboekmerrie? Goed, er zijn ook veulenboekmerries die prevalent zijn en soms goede fokmerries blijken te zijn. Maar goed, 27% van de nakomelingen van veulenboekmerries werden ster. 78 merries werden gekeurd uit een stamboekmerrie en die haalden 26% ster. 775 merries kwamen uit een stermerrie. Dus 775 3-jarigen kwamen uit een stermerrie, de grootste groep. En die haalden een sterpercentage van 36. En dat is ook zo'n beetje het gemiddelde aan sterpercentage wat we door de jaren heen zien. Dan gaan we dan naar de merries, naar de moeders die kroon zijn. En dat waren er 92. Dan zien we het sterpercentage al hoger met 45. En 60 merries kwamen uit de modelmerrie met 48%. Dus in die zin kun je zeggen van dat selectie voor de predicaten, dus op basis van fenotype, op datgene wat wij zien of de juryleden zien, dat dat best succesvol is. Want de modelmerries die doen het als fokmerrie beter dan de kroonmerries en beter dan de stermerries en beter dan de stamboekmerries. Nou, ook nog even gekeken naar de sportmerries. Die zitten zo'n beetje tussen ster en kroon in. En op zich is dat ook logisch, want deze sportmerries die zijn vaak stersport, kroonsport, modelsport, wat u maar wilt. Wel mooi is te zien dat de prevalente merries eigenlijk het beste scoren. Dus 154 3-jarigen komen uit de prevalente merrie en die halen de hoogste score met een sterpercentage van 51%. En dat geeft aan dat ondanks de beperkingen van het prevalentschap van merries, wat ook wel eens genoemd of benoemd wordt, dat we toch zien dat binnen deze groep dat toch het meest succesvolle predicaat is. De vraag is van, ja, dat is op zich prima, kan het ook nog beter? Ik heb ook gekeken van, ja, als je nu eens een keer de beste moeders qua fokwaarde neemt, waar kom je dan? Wat voor sterrenpercentage haal je dan? Nou, ik heb gekeken naar de merries, de moeders met een fokwaarde van 107 voor exterieur en beweging. In totaal, dat waren er 95.
En dan kom je op een sterpercentage van maar liefst 70%. Dus de merries met een hoogste fokwaarde, die doen het in de fokkerij beter nog dan de modelmerries en ook beter dan de prevalente merries. Dus dat is wel een belangrijke constatering. Dus dat fokwaarden in principe beter nog de genetische aanleg van een paard weergeven, van een merrie weergeven, dan dat de predicaten dat doen. Dus niks te nadelen van de predicaten, die hebben prima werk gedaan. Het werkt ook, dat geven deze cijfers aan. Alleen het kan beter, zo geven ook de getallen aan voor de merries met de hoogste fokwaarden. Ja, hoe kunnen we dat nu verklaren? Het belangrijkste verschil tussen predicaten en fokwaarden is dat je in de fokwaarden niet alleen kijkt naar de eigen prestatie van het paard, dus de scores tijdens de exterieurkeuringen of tijdens de ABFP en de IBOP, maar dat je daar ook de afstamming in meeneemt. Nou, we weten allemaal dat de afstamming heel erg belangrijk is als het gaat om het vaststellen van de fokkerijwaarde van een paard, van een merrie, maar ook voor hengsten. En ja, dat is de belangrijkste reden dat de fokwaarden uiteindelijk een beter beeld geven dan de predicaten. Domweg, omdat we niet alleen de informatie van het paard meenemen, maar ook de kwaliteiten van de vader en van de moeder. En later, en dat speelt met name bij hengsten, maar ook, zeker ook bij merries, dat ook de nakomelingen een rol spelen. Het is bij hengsten zo, als er een keer een stuk of 50, 60 nakomelingen van een hengst zijn gekeurd, dat zijn eigen exterieur of zijn eigen prestaties geen rol meer spelen, ook niet de afstamming. En dat dan de fokwaarde volledig wordt gebaseerd op de prestaties van de nakomelingen. Nou, bij merries ligt dat wat anders, omdat het aantal nakomelingen voor merries toch wat een stuk lager ligt. Dus dat is de eerste reden dat fokwaarden over het algemeen beter zijn dan predicaten, omdat je de afstamming meeneemt. De tweede reden is dat je naar de scores van de paarden, dat je die toch probeert te filteren voor de niet-genetische factoren. Dus de prestaties, de scores, zowel voor ABFP, IBOP als de lineaire score tijdens de keuringen, die worden gecorrigeerd voor alle dingen die voor ruis zorgen. Nou, in eerste plaats is het zo dat we de paarden en de resultaten vergelijken binnen hun rubriek. Dus dat betekent dat je paarden met elkaar vergelijkt die onder dezelfde omstandigheden worden gekeurd. Dus het kan dus een keer slecht weer zijn, een bodem kan dus een keer wat minder zijn. Maar, dus dat zou in absolute zin in predicaten een grote rol kunnen spelen. In de fokwaardeschatting wordt daar dus voor gecorrigeerd. Tweede correctie is dat er ook gecorrigeerd wordt voor leeftijd. Het is zo dat 4-jarige paarden over het algemeen toch wat sterker zijn dan 3-jarigen. In die zin voor die kenmerken ook hogere cijfers laten zien. En daar hou je dus in de fokwaardeschatting rekening mee. Hetzelfde geldt voor een correctie voor geslacht. Hengsten scoren over het algemeen toch net ietsjes beter dan merries, dus daar hou je rekening mee. En als laatste wordt er ook rekening gehouden met de jury, de verschillen daarin. Nou, die verschillen zijn klein, maar proberen we ook zo klein mogelijk te krijgen middels uniformering. Maar er zijn altijd wel wat verschillen, ook als het gaat om het lineair scoren ten aanzien van de gemiddelde score, maar ook de spreiding die daarin wordt aangebracht. En het zou natuurlijk niet goed zijn dat het in een fokwaardeschatting dat het uit zou maken van wie een paard heeft gekeurd. Dus dat zou in principe nog een klein beetje een rol kunnen spelen bij het predicaat wat een paard krijgt. Maar uiteindelijk in de fokwaardeschatting wordt daarvoor gecorrigeerd, omdat we het scoregedrag van alle juryleden in kaart hebben. Dus dat is de tweede reden dat de fokwaardeschatting eigenlijk betrouwbaarder, dus betere informatie geeft over de fokwaarde van een paard dan predicaten dat doen. Nou ja, de derde correctie is dat als we naar merries kijken, dat we als we naar hun nakomelingen kijken ook toch rekening houden met welke hengsten er bij die merrie zijn gebruikt. Je kunt je voorstellen dat als een merrie gepaard is met alleen maar goede hengsten, prevalente hengsten misschien, dat de resultaten beter zijn dan dat die merrie is gepaard met minder goede hengsten. Andersom, ook bij de fokwaardeschatting voor hengsten doen we dat. Dat is misschien nog wel belangrijker, want we weten ook dat
de ene hengst toch meer kansen krijgt dan de andere, soms betere merries krijgt. Nou, de fokwaardeschatting die houdt daar rekening mee. Dus het is, als we praten over fokwaardeschatting, niet een probleem dat de ene hengst op betere merries wordt gebruikt dan andere hengsten. Met een sterpercentage, wat we ook wel eens presenteren voor hengsten, is dat wel het geval. Wordt een hengst op goede merries gebruikt, dan zal alleen daardoor al het sterpercentage hoger zijn. Dus het belangrijkste voordeel is dat bij de fokwaardeschatting we de prestatie van een paard wegen ten opzichte van zijn afstamming, zijn vader en zijn moeder. En de manier waarop dat gaat is afhankelijk van wat we noemen de erfelijkheidsgraad. En ik zal het straks toelichten, er zit ook een plaatje onder voor de mensen die wat visueel zijn ingesteld. Ik zei zo net al dat niet alles wat we zien erfelijk is. Nou goed, dat kun je in dit plaatje zien. 2 fotootjes van dezelfde jongeman en we zien de nodige verschillen. En als we dit nu zouden moeten beoordelen, dan komen we tot hele verschillende waarden, terwijl het genetisch om dezelfde kerel gaat. Dus wat dat betreft geeft dit dat plaatje nog een keer aan. Dus de manier waarop we afstamming inwegen ten opzichte van de eigen prestatie is afhankelijk van de erfelijkheidsgraad. Nou, erfelijkheidsgraad is een belangrijk begrip in de fokkerij en de genetica. En dat geeft eigenlijk aan dat het percentage van de verschillen die we tussen paarden zien, die wordt veroorzaakt door de genen. Wat wij uiteindelijk zien is een samenspel van wat er in de genen zit, maar ook de omgeving van een paard. En het ene kenmerk is veel meer afhankelijk van de omgeving dan de andere. Dus kenmerken met een hoge erfelijkheidsgraad die worden weinig beïnvloed door de omgeving, door opfok, door training of door manier van presenteren. En kenmerken met een hoge erfelijkheidsgraad hebben daar minder invloed op. Nou, de volgende sheet laat een aantal voorbeelden zien van kenmerken met een hoge erfelijkheidsgraad en die met een lage erfelijkheidsgraad hoog. De allerhoogste is het kenmerk hoogtemaat. Dat is bijzonder erfelijk bepaald, eigenlijk heel weinig door de invloed van de omgeving. Datzelfde geldt voor het kenmerk hoofduitdrukking. Daar kun je ook iets bij voorstellen. Er zijn weinig manieren om dat kenmerk te beïnvloeden. Ook een kenmerk wat makkelijk te scoren is. Dat hoort er ook nog eens een keer bij. Sommige kenmerken zijn best wel eens een keer wat ingewikkeld te scoren. Onderarmlengte is een kenmerk met een hoge erfelijkheidsgraad. Het onderbalkenmerk rastype is dat. En ook het kenmerk draf, zeker als je dat vergelijkt bijvoorbeeld met het kenmerk stap. Nou, lage erfelijkheidsgraad is bijvoorbeeld de stand van het voorbeen. Dus recht of onderstandig. Nou ja, daar kun je iets bij voorstellen. En een voorbrenger met veel ervaring die zal ervoor zorgen dat een paard wat van nature onderstandig is toch recht voor de jury wordt gepresenteerd. Nou, de jury die heeft daar ook wel weer trucjes voor om daar doorheen te kijken, maar dat blijkt toch wel moeilijk te zijn. Kwaliteit beenwerk is ook zo'n kenmerk wat best wel een beetje door de omgeving te beïnvloeden is. Ja, het kruislengte, dat is dan wel een bijzondere, dat die erfelijkheidsgraad wat lager is. Want dan zou je zeggen van, nou ja, dat is een vast gegeven, daar is weinig invloed vanuit de omgeving. Maar kennelijk is dat toch wat anders. Ja, beenwerk, het onderbalk kenmerk beenwerk is wat lager. En ook het kenmerk stap, ik noemde het al, heeft een lagere erfelijkheidsgraad. Dus wordt meer door de omgeving beïnvloed dan bijvoorbeeld het kenmerk draf. Nou, kijken we naar meer sport en sportaanleg, dan zien we hoge erfelijkheidsgraden bij de ABFP. Op zich is dat logisch. Die paarden worden getest, getraind en beoordeeld onder uniforme omstandigheden. En als we kijken naar de sportresultaten, en dat is dan de hoogste stand, zoals we die ook registreren bij de KNS, is veel meer door de omgeving te beïnvloeden. Bijvoorbeeld ook door de ruiter die het paard traint en ook presenteert. En nu is het zo dat in de fokwaardeschatting het zo is als je een kenmerk hebt met een lage erfelijkheidsgraad, de nadruk iets meer ligt op de stamboom. En iets minder op de eigen prestatie, dus de score van het paard. En hebben we te maken met een kenmerk met een hoge erfelijkheidsgraad,
dan is het zo dat de observatie aan het paard, dus de score, de beoordeling of de meting, zoals met stokmaat, dat zwaarder wordt ingewogen dan de pedigree. Om dat een klein beetje te vertalen, als je een grote nakomeling of een grote merrie van Jasper hebt, dan mag je er toch van uitgaan dat die merrie ook grote nakomelingen geeft. Andersom, als je een kleine merrie van Pier hebt, dan zou je er toch beter een hengst op kunnen gebruiken die wat meer formaat verheft. Andersom, als je een wat minder goed stappende beert hebt, dan zegt het fokwaardeschatting naar de erfelijkheidsgraad van stap is wat lager. Dus we gaan er toch vanuit dat genetisch gezien deze stap best wel acceptabel is. Dus daar zou je dan wel wat risico mee kunnen nemen. Heb je een goed stappende merrie van een hengst die een wat minder goede stap vererft, dan zou je misschien geneigd zijn om daar wel wat concessies te doen bij de hengstenkeuze. Maar wat eigenlijk de fokwaardeschatting zegt, wat de erfelijkheidsgraad zegt, is van een goed stappende merrie van een vader die een mindere stap vererft, kun je toch maar beter een goede stapvererver gebruiken. Op die manier zit de fokwaardeschatting dus in elkaar. Op die manier worden ook prestaties van het paard, scores, beoordelingen ingewogen ten opzichte van de afstamming van het paard. Ja, dit is wel een plaatje wat ik wel graag mag laten zien. Omdat dit wel een beetje aangeeft van, dat sommige mensen wel eens wat simplistisch over fokkerij denken. In de benadering van, 1 en 1 is 2. Dus als ik nu het ene combineer met het andere, dan krijg ik wat anders. Nou, als je wat langer in de fokkerij bezig bent, dan weet je dat 1 plus 1 soms 3 is. En soms ook wel een half, of misschien wel min 1, of wat dan ook maar. En als je van een bepaalde merrie meerdere nakomelingen van dezelfde hengst hebt, dus volle broers en volle zussen, dan weet je ook dat daar best wel een hele hoop verschil in kan zitten. En op zich is dat logisch, want een hengst geeft de helft van zijn genen door, de merrie geeft de hengst van zijn genen door. En dan is het puur toeval, krijgt de nakomeling de beste helft van de genen van beide ouders. Of misschien wel een minder goede helft. En dat is toch de factor toeval, de factor geluk die in fokkerij zit. En waar we eigenlijk geen invloed op hebben. Het volgende plaatje geeft dat weer middels een grafiekje. Als we nu een combinatie maken tussen een hengst en een merrie, en we doen dat een heel aantal keren, bijvoorbeeld via embryotransplantatie. En het gemiddelde van vader en moeder voor het betreffende kenmerk is 109. Dan zal zo rond de 30% ook op die 109 gaan zitten. En een heel klein gedeelte die heeft toevallig van beide ouders de beste genen meegekregen en die gaat richting de 117. En dat zijn natuurlijk de paarden waar we naar op zoek zijn. Maar het kan ook zo zijn dat die van beide ouders de minder goede genen gekregen heeft, puur vanwege toeval. En naar een fokwaarde gaat van 101, dus een stuk minder dan het gemiddelde van beide ouders. Ja, en dat is gewoon een kwestie van geluk hebben en van pech hebben. We horen mensen wel eens een keer zeggen van fokken is gokken. Nou, in zekere zin is dat ook zo, want dat stukje geluk en pech, dat heb je niet in de hand. Het is natuurlijk wel zo dat je als fokker wel bepaalt wat jouw uitgangsmateriaal is en welke keuze je maakt. Dus het is op zijn minst gokken met toch een stukje voorkennis en proberen middels het goede uitgangsmateriaal en ook het maken van de goede combinaties toch het geluk ook een kans probeert te geven. Ja, om dat een beeld te brengen heb ik een merrie gezocht die een hoop nakomelingen heeft van dezelfde hengst. En dat is ook wel een bekende merrie, dat is de bekende merrie Boukje C. Een stamboek prevalente merrie met 9 sternakomelingen die we kennen als de moeder van de hengst Mainte 94. En deze Mainte die heeft maar liefst 6 volle broers en volle zussen. Dus alle 7 uit de combinatie van Beert en Boukje. En Boukje was een Anton uit een Jelmer merrie van de familie Cent.
En als we dan kijken naar de gemiddelde fokwaarde, wat we dan wel het verwachtingswaarde noemen, dan zien we voor hoogtemaat 102,5, rastype 102, bouw 105, beenwerk 103,5. Nou, de kracht zit met name in de beweging, de stap 108,5 en de draf 104,5. En dan is het aardig om te kijken van wat hebben nu die nakomelingen gepresteerd. Nou, uiteindelijk was de laatste de beste. Niet helemaal de laatste, want er komen nog, als ik het goed gezien heb, nog 2 jongere nakomelingen die gaan nog komen op de keuringen de komende tijd. Maar we hebben Mijnte en het zijn 2 volle broers, Daan C. en ook Flip C. Beide hengsten ook aangewezen voor het centraal onderzoek. Dus op zich best wel bijzonder dat je van een merrie 3 zoons aangewezen hebt voor het centraal onderzoek. Daan C. en Flip C. hebben het niet gehaald. Mijnte uiteindelijk goedgekeurd. Staat op dit moment in de Verenigde Staten. En Willemke C. is ook een Veulenboek sterhengst. En daarnaast hebben we 3 stermerries uit die combinatie. Aukje C, Renske C en Nienke C. De laatste daarvan is een stermerrie met een eerste premie. En de anderen hebben dat zijn stermerries met een tweede premie. Nou, dan kijken we naar de fokwaarden. En per onderdeel, de hoogste van de volle broers, volle zussen zijn in groen aangegeven. En de laagste in rood. En dan zien we dat daar tussen die volle broers en volle zussen toch al een verschil zit van 4 à 5 indexpunten. Nou, dan hebben we eigenlijk niet helemaal een goed voorbeeld, want een normale gang van zaken zou zijn dat hier ook nog wel een stamboekmerrie bij zit, of een hengst die niet ster was geworden. En dan waren de verschillen wellicht nog groter geweest. Nou, als we kijken naar Mijnte, op zich wel aardig dat hij qua exterieur, dat wisten we natuurlijk ook wel vanuit de volle broers, misschien wel niet de betere was, maar qua beweging wel duidelijk de beste. En dat blijkt ook uit deze cijfers. Waar die van alle volle broers en volle zussen de hengst is met de hoogste fokwaarde. Nou, kijken we dan naar het gemiddelde, dan zien we ook dat voor alle kenmerken deze combinatie beter heeft uitgepakt dan je op basis van het gemiddelde van beide ouders zou mogen verwachten. En dat betekent dus ook dat de fokker aan geluk, en dat geeft dat onderste plaatje nog maar een keer aan, overeenkomstig het vorige diagram, de vorige sheet. Een beetje geluk is hier ook wel bij komen kijken, want als je 7 volle zussen hebt, volle broers, en ze zijn allemaal sterren, er zitten stamboekhengst bij en 2 eerste bezichtinghengsten, dan is het natuurlijk de kwaliteit van de ouders, maar het heeft ook te maken met een klein beetje geluk. Maar goed, volle broers en volle zussen, daar zit dus best wel een groot verschil in. Het volgende plaatje, dat is dezelfde dan het vorige diagram, alleen nu gaat het over 2 keer een verschillende combinatie. In blauw een combinatie van erg hoge ouders, voor een bepaald kenmerk, maakt niet uit welke, een gemiddelde fokwaarde van 109. En de rode die zit op een gemiddelde fokwaarde, de verwachtingswaarde van 103. Dus duidelijk minder. En dan zie je toch dat in de gevallen waar je in de rode combinatie veel geluk hebt, dus aan de rechterkant van het diagram zit, en in de blauwe dat je wat pech hebt, dus dat van beide ouders de wat mindere helft van de genen zijn doorgegeven, dat je ondanks de lagere verwachtingswaarde van de rode combinatie, dat je daar toch een aantal dieren gaat krijgen die beter zijn dan sommige nakomelingen uit de blauwe combinatie. Dus in die zin is dat misschien ook wel goed om aan te geven dat je je niet moet laten ontmoedigen dat jouw merrie niet in de top 100 fokwaarde staat. Dat je desondanks toch een paard kunt fokken, een veulen kunt fokken wat een hoge fokwaarde heeft. Alleen met wat minder goed uitgangsmateriaal is je kans wat kleiner en heb je iets meer geluk nodig. En met goed uitgangsmateriaal heb je wat een grotere kans. Maar heb je zeker geen garantie dat het ook een topper wordt. Dus fokkerij is vaak toch het kansen geven aan paarden. En dat doe je met name door het kiezen van het juiste uitgangsmateriaal. En het maken ook van de juiste combinaties.
Nou, we hebben in 2019 gemeend dat het goed zou zijn om een totaalindex te introduceren. En wat we eigenlijk daarmee wilden doen is toch de mogelijkheid geven om hengsten en merries op kwaliteitsvolgorde van, ja, naarmate een paard waardevol is, op volgorde te zetten. Daarvoor werden paarden over het algemeen hengsten ook op leeftijd gepubliceerd, of op alfabet, net wat het beste uitkwam. Maar het is natuurlijk goed om in de fokkerij ook aan te geven van wat de meest waardevolle fokdieren zijn. En vandaar dat we gezegd hebben van nou, dat is goed om dat op basis van een totaalindex te doen. En dat doen we door een gebalanceerde inweging te maken van de verschillende selectiekenmerken. Dus exterieurbeweging. En dan is het maar net van welk kenmerk je het belangrijkste daarin vindt. Het ene kenmerk is belangrijker dan het andere. En dan komt erbij dat je ook voor moet zorgen dat de selectie voor zo'n totaalindex niet gaat leiden tot nog meer inteelt. Inteelt, dat is iets waar we toch heel goed moeten monitoren in onze gesloten fokkerij. In het tweede college gaan we met name in op inteelt en verwantschap. Maar ook in de fokwaardeschatting en ook bij de ontwikkeling van die totaalindex hebben we rekening gehouden met inteelt. Om ervoor te zorgen dat deze een selectie op totaalindex niet zal leiden tot een extra toename van inteelt. Nou, hoe zijn die kenmerken dan ten opzichte van elkaar ingewogen? Bij de fokdoelkenmerken is dat exterieur ten opzichte van sport, aanleg, beweging 40-60. Nou, dat is iets wat we ook in het fokdoel hebben vastgelegd en dat is ook iets wat we meenemen bijvoorbeeld bij de keuringen. Waar ook de beweging zwaarder meetelt, 60% meetelt en het exterieur 40%. Dus ook dat is gebaseerd op datgene wat in het fokdoel is beschreven en zo is de fokwaardeschatting ook ingericht. En als we kijken naar de verhouding tussen de fokdoelkenmerken, dus sportaanleg en exterieur, ten opzichte van verwantschap, dan is dat een verhouding van 80-20, met 80% gewicht op de fokdoelkenmerken, 20% gewicht op het verwantschap. En die verhouding is gekozen omdat met deze verhouding de inteelt niet extra toeneemt als er geselecteerd gaat worden op deze totaalindex. Nou, de toekomst is natuurlijk dat we het aantal fokdoelkenmerken of selectiekenmerken in de totaalindex gaan toenemen. We vinden karakter belangrijk, daar zijn we ook in de fokwaardeschatting mee bezig. We vinden levensduur belangrijk, zouden we graag mee willen nemen. En we zouden ook graag de fokwaarden op basis van echte sportgegevens, competitiesportgegevens, ook in die totaalindex willen meenemen. Dus dit is een eerste stap die we daar in 2019 mee gezet hebben om hengsten en merries op volgorde te kunnen zetten. Nou, als we dan kijken naar die lijsten, nou, die kent u, die publiceren we 1 keer in het jaar, de toplijst van merries. Het was een lijst met 1700 merries, die het hoogste uitkomen. En ja, dat zijn eigenlijk de merries die we voor de fokkerij willen inzetten, zoveel mogelijk willen inzetten. En zeker als je praat over de allerhoogste merries, nou hier zijn de de hoogste 20 afgedrukt. Ja, dan zou het eigenlijk mooi zijn dat we van dat soort merries meer dan 1 veulentje per jaar zouden kunnen krijgen. Bijvoorbeeld via embryotransplantatie. Want juist deze groep merries die zou een belangrijke bijdrage kunnen leveren in toch een genetische boost in onze fokkerij. En dus die zou je op die manier graag daar ook wat meer in willen benutten. Die fokwaarden die zijn voor alle paarden te bekijken in mijn KFPS. Dus ook de paarden die niet in die top 1500 staan. In mijn KFPS daar staat nog niet de totaalindex. Dat is wel iets waar we mee bezig zijn. We hebben na de publicatie dan wel de nodige vragen gekregen van fokkers ja, nu weet ik de totaalindex van mijn merrie niet. Nou, dat klopt. Maar we zijn ook bezig met een ombouw van mijn KFPS, zodat naast alle individuele fokwaarden
ook daar de totaalindex zal worden weergegeven. Dus dat is nog eventjes geduld hebben. Nou, die fokwaarden die ook in mijn KFPS zijn weergegeven van alle kenmerken, dus ook alle lineaire exterieurkenmerken, die zijn ook prima te gebruiken, bijvoorbeeld bij de hengstenkeuze. Je kunt dat op twee manieren doen. Je kunt dat doen aan de hand van het lineair scoreformulier. Maar nog beter is om aan de hand van ook de fokwaarden voor de lineaire kenmerken te kijken van waar nu een merrie compensatie nodig heeft. En nou ja, goed, die informatie is dus opvraagbaar. Als het gaat om de hengstenkeuze, dan zal in college 4 zal Sietske Oosterbaan van de Fokkerijraad daar een inleiding houden over hoe je kunt komen tot een goede afgewogen hengstenkeuze. En daar zal ook dit onderdeel ook naar voren gaan komen. Dus aan de ene kant is het een hulpmiddel, die totaalindex, om te kijken met welke merries zouden we nu moeten fokken. Welke merries zouden we bijvoorbeeld in kunnen zetten voor embryotransplantatie voor ICSI. En aan de andere kant kan het ook een belangrijk hulpmiddel zijn om te komen tot een goede hengstenkeuze. Om toch even een link te leggen nog even naar de predicaten, geeft de volgende sheet een kleine opdeling van ja, als we nu naar die top 100 kijken van wat hebben die paren nou voor predicaten. Nou ja, wat dan als eerste opvalt is dat er een stamboekmerrie tussen zit. En dan zou je zeggen met tienduizenden stermerries en kroonmerries en modelmerries, hoe is het dan mogelijk dat er nog een stamboekmerrie in de top 100 staat? Nou, dit is een volle sus van de merrie die op de derde plaats staat. Dus het fokbare schattingmodel zegt van nou ja, deze merrie heeft wat minder goede scores gekregen. Maar we verwachten, omdat ze toch uit een goede familie komt en een goede volle zus heeft of driekwart zus heeft, schatten we haar genetische aanleg wat hoger in dan op basis van haar predicaat, haar stamboekpredicaat eigenlijk te verwachten is. Overigens, de volle zus die op de derde plaats staat in de indexlijst is als driejarige ooit begonnen als afgekeurde merrie. Dus wat dat betreft kan het ook verkeren. En dat geeft eigenlijk ook wel een klein beetje de relativiteit aan van fenotypische waarden. En kijkt de fokbare schatting daar toch een klein beetje doorheen. Vervolgens 40 stermerries, 41 kroonmerries, 18 modelmerries. Zou je zeggen van nou, dat is eigenlijk best wel veel stermerries. Ik zou meer kroon en model verwachten in de top. We moeten niet vergeten dat bij die stermerries dat het over het algemeen gaat over jonge merries. Die misschien nog onderweg zijn om ook kroon te worden. Misschien zijn ze al wel voorlopig kroon. En we weten ook dat we genetisch vooruit gaan. Dus dat de jongste generatie genetisch ook weer beter is dan de oudere generatie. Dus de stermerries hebben in die zin wat een leeftijdsvoordeel. En nou goed, daar zitten ook een heleboel merries in wat potentiële kroon en potentiële modelmerries is. Nou, datzelfde leeftijdseffect, dat zie je ook als je kijkt naar het geringe aantal prevalente merries in de top 100. Dat zijn er maar 8. En nou ja, goed, we weten ook dat voordat een merrie prevalent is, dan is ze al redelijk op leeftijd. En ja, moeten ze toch in het grootste gedeelte toch wel afleggen tegen jongere merries die alweer 1 of 2 generaties verder zijn. Nou, ook gekeken naar de sport of sportaanleggegevens. En dan zien we dat in ieder geval driekwart van de merries in de top 100 ook een ABFP of een IBOP heeft doorlopen. Want die hebben in ieder geval een AA of een AAA predicaat gekregen. En ja, hoe hoger het predicaat, hoe meer kans je ook uiteraard hebt om in de top van deze lijst te komen. Het aantal merries met een AAA-predicaat, dat is in die zin wat aan de kleine kant om deze lijst ook nog verder te domineren. Nou, die toplijst die ik zo net liet zien, die 1500 merries, we doen dat ook met opzet, publiceren we die in Excel. Daar krijgen we wel eens wat klachten over, want sommige mensen hebben geen Excel en die hebben dan liever dat we het in PDF presenteren. Maar het aardige is van Excel is dat je dan je eigen selecties daar ook in kunt maken en je eigen volgordes.
En het was best wel aardig op de socials, daar ook een aantal mensen die daar al redelijk mee aan de slag waren gegaan. Ik zag met name wat leuke bijdragen van Henk Smit, die wat aan het spelen was geweest met die lijst, gekeken had naar bepaalde groepen nakomelingen, maar onder andere ook gekeken heeft van ja, wat zijn nu bijvoorbeeld de laag verwante merries in die top 1500. En dat is ook een lijstje wat we zelf ook gedraaid hebben. Dit is dan een lijstje van de 20 merries met een laag verwantschapspercentage. Dus lager dan 16,5, waar ze zo'n beetje 1,5 punt beneden het huidige gemiddelde liggen. En toch in die top 400 totaalindex voorkomen. Dat zie je ook dat in de laatste kolom dat ze best een goede totaalindex hebben. En ja, kijken we dan naar de afstamming van deze paarden, ja, dan komen we toch namen tegen, ook van hengsten die wat minder vaak voorkomen. Nou, we zien daar de eerste merries bijvoorbeeld van Omer doorkomen. Heel opvallend is natuurlijk ook toch wel de dominante rol van de Namke-lijn hierin. En dan zou je zeggen van dat is de meest invloedrijke merriestam van het stamboek. En dan toch komt die in de laag verwante lijst voor. Het heeft te maken met het hengstengebruik. Recent bijvoorbeeld Els FT staat erin, voormalig paard van het jaar. Een Fabe met een grootmoeder van Naan. Maar het aardige is dat die Namke-lijn ook met de hengsten nuttert. En daarvoor zit een merrie van Geert. En dan praten we zo'n beetje over paarden van net na zo rond de jaren 50, 60. Waar de fokker in die tijd van deze lijn toch wat een andere afslag heeft genomen wat hengstengebruik dan veel andere hengsten. Dus ondanks het feit dat het de meest dominante lijn is binnen ons stamboek met veel goedgekeurde zonen, is dat zeker in de verre moederlijn ook een lijn die toch wel kan bijdragen aan een stukje bloedspreiding. Nou ja, met name deze lijst is ook bijzonder interessant voor de fokkerij. En op deze manier kunnen we ook fokkers ja, toch wel laten zien wat ook de waarde is van deze paarden. Nou, we zullen binnenkort ook in de Friso, ik denk de Friso van maart, ook een aantal van deze merries in deze lijst gaan belichten. Van juist ook deze merries, ja, die kunnen voor de fokkerij een belangrijke bijdrage hebben. Aan de ene kant omdat het gewoon hartstikke goede merries zijn, met een hoge fokwaarde. Aan de andere kant omdat ze een onverwante bloedvoering hebben. Nou, ik gaf ze net al aan dat we uiteraard bezig zijn om voor meer fokdoelkenmerken ook fokwaarde te gaan schatten. Dat is ons to-do-lijstje, om het zo maar te zeggen. En dan gaat het met name over karakter, daar gaan we het al aan. De sport, op basis van de competitiesport. En ook als het gaat om duurzaamheid. We hebben ook vastgesteld op een onderzoek van vorig jaar dat er best wel veel verschil zit in de gemiddelde levensduur van de nakomelingengroepen. Dus als we hengsten met elkaar vergelijken. Nou ja, daar zouden we natuurlijk graag wat mee willen doen. We willen ook graag dat onze paarden, dat we daar lang plezier van kunnen hebben. En zeker ook functioneel gebruik van kunnen maken, bijvoorbeeld middels sport of recreatie. Dus dit zijn hele belangrijke kenmerken die deels toch wel heel lastig grijpbaar zijn als het gaat om fokwaardeschatting. Nou, met karakter, weet u, daar hebben we al een beginnetje in gemaakt. Sinds 2013 scoren we binnen de ABFP-testen alle deelnemende paarden voor 18 karakterkenmerken. En dat wordt gedaan door de ruiters, de manners, de mensen die op stal werken. En ja, 18 kenmerken is best wel veel, maar het is ook in die zin ook best een lastig kenmerk. Want vraag je 10 fokkers of 10 gebruikers van het Friese paard in verschillende disciplines, van ambitieus tot minder ambitieus, van welke karaktereigenschap je nu het belangrijkste vindt,
dan krijg je waarschijnlijk 10 verschillende antwoorden. En nou ja, goed, we hebben op deze manier daar geprobeerd ook die breedte daar ook in het vastleggen van de scores rekening mee te houden. En uiteindelijk zijn we gekomen tot 4 kenmerken die we nu ook gepubliceerd hebben voor de hengsten die het nakomelingonderzoek doorlopen. En die dus 20 nakomelingen hebben waarvan we deze karakterscores ook hebben. En dan gaat het over de betrouwbaarheid, de berekenbaarheid van een paard. Dan gaat het over de trainbaarheid, reactie op de hulp, sensibiliteit, bewerkbaarheid. Het derde is ook de inzet, werklust, looplust. En de laatste is het kenmerk uithoudingsvermogen. We hebben daar wel eens een keer onderzoek naar gedaan dat we middels hartslagmeting, lactaatmeting proberen toch grip te krijgen op uithoudingsvermogen. Maar het is misschien ook best wel mogelijk om gewoon op basis van ervaringen in de training daar toch iets over te kunnen vastleggen. Nou ja, dan zien we daar dat ook zijn weerslag krijgen in de fokwaarden. En dit is een kleine greep van de hengsten. Dat zijn de hengsten die de afgelopen jaren het nakomelingonderzoek hebben doorlopen. En daar zien we bovenaan een hengst als Vonger staan, die zowel als het gaat om betrouwbaarheid als bewerkbaarheid positief scoren. En ook voor uithoudingsvermogen en voor inzet. Daaronder zie je gerben staan die wat moeilijker bewerkbaar zijn, wat minder betrouwbaar, maar wel uitblinken in inzet en uithoudingsvermogen. Nou goed, zo heeft ieder hengst bij de nakomelingen toch zijn eigen verervingspatroon. En daar kun je dan als fokker ook gebruik van maken van welk karakter je eigenlijk prefereert of ook het beste bij jouw merrie gaat passen. Er zit wel één duidelijke maar bij. We zien dat die fokwaarden ten opzichte van 100 toch wel wat weinig afwijken. Zeker als je dat vergelijkt met exterieur en beweging. En dat heeft ook te maken met het eerste kolom achter de naam van de hengst. En dat is het betrouwbaarheidspercentage. Niet te verwarren met de betrouwbaarheid van het paard, maar de betrouwbaarheidspercentage van de fokwaarde. Die zijn eigenlijk wat aan de lage kant. En dat houdt in dat 20 nakomelingen scoren voor karakter. Dat het eigenlijk wat aan de kleine kant is om daar ook goede uitspraken over te kunnen doen. Dus dat is een onderwerp voor de Fokkerijraad om toch eens een keer over na te denken van hoe wij meer karakterinformatie kunnen verzamelen van nakomelingen van de hengsten. Om ook hier de betrouwbaarheden van de fokwaarden omhoog te krijgen. Om zo ook de verschillen tussen hengsten beter in beeld te krijgen. Maar goed, het is een eerste aanzet. Volgens mij zijn we het enige stamboek in de wereld die fokwaarden heeft voor dit soort kenmerken. En we moeten kijken van waar we dit verder kunnen gaan uitbouwen. Dan de fokwaardenschatting voor sport. En deze zijn nog niet eerder gepubliceerd. Dus wat dat betreft heeft u daar vanavond een primeur. Dat zijn de fokwaarden gebaseerd op de wedstrijdsport. We hebben de gegevens van het KNS. Kan voor alle paarden opgezocht worden in mijn KFPS. En we hebben daar ook alvast wat fokwaardenschatting op losgelaten. En we hebben daar de disciplines mennendressuur en dressuur onder het zadel hebben we daar genomen. Dat zijn ook de disciplines waar de meeste scores vandaan komen. We gaan dan rekenen met de hoogste stand van het paard. Je zou liever naar alle individuele scores kijken van een paard, ook in vergelijking met andere paarden in dezelfde klasse. Maar dat soort informatie is op dit moment nog niet te verkrijgen, dus dan moeten we doen met de hoogste stand. Nou, ik heb zo net al aangegeven dat de mate van erfelijkheid daarin gering is en dat betekent ook dat je best veel nakomelingen nodig hebt om een betrouwbare fokwaarde te krijgen. Dus dat is een andere consequentie van lage erfelijkheidsgraden, dat je veel informatie van nakomelingen hebt om een betrouwbare uitspraak te doen over hoe een hengst voor dat kenmerk vererft. Nou, ik heb daar niet voor niks basissport neergelegd, want ik heb dit lijstje wel eens een keer wat bediscussieerd met wat mensen die wat hoger in de sport acteren. En dan zeggen van ja, er staan een aantal hengsten toch vrij hoog, waarvan ik de nakomelingen niet geschikt genoeg vind voor
voor het grote werk. En dus daar is ook wel iets van te zeggen. En je zou daar best in de toekomst wel een onderscheid in willen maken. Alleen ja, goed, het aantal paarden wat op Prince George niveau acteert is natuurlijk ook niet zo groot dat we daar ook een aparte fokwaardeschatting op kunnen loslaten. Hè. Dus dat is wel een zekere beperking. Aan de andere kant is het ook zo dat we in ons fokdoel ook beschreven hebben dat we met name ook ja, toch paarden willen hebben die het op het basisniveau goed doen. En dat is eigenlijk ja, waar we ons ook met name op richten. En ja, daar komt deze informatie ook voor het grootste gedeelte vandaan. Dus in die zin voldoet het daar wel aan, alleen ik kan me daar wel een klein beetje het beeld van mensen voorstellen die wat hoger in de spok acteren en zeggen van nou ja, een aantal van deze hengsten die zou ik toch niet prefereren als het gaat om het hoogste niveau bijvoorbeeld in de dressuursport. Maar goed, ook dit is een onderwerp waar we nog het nodige denkwerk moeten gaan doen. Het is de eerste stap. Ook hier hebben we te maken met de betrouwbaarheden die toch wat aan de lage kant zijn. Van deze hengsten valt dat mee die ik hier gepresenteerd heb. Maar dit zijn ook de enige hengsten die een betrouwbaarheid hebben van 68% of hoger. En nou ja, goed, eigenlijk is 68% al aan de lage kant. En dan zie je dat toch maar een fractie van alle onze hengsten die ooit in de fokkerij actief is geweest ook in deze lijst staat. Dus dat geeft wel een klein beetje aan dat we daar toch nog wel wat werk aan de winkel hebben. Maar goed, de eerste aanzet die is er. En ja, op deze manier kunnen we ook tot de gegevens uit de wedstrijdsport kunnen we gebruiken toch in de informatievoorziening naar de leden toe en uiteindelijk ook in de verwerking van deze getallen richting de totaalindex. Ja, dan kom ik bij de laatste sheet. Eigenlijk weer terug naar de vraag van ja, hoe selecteren we nu onze merries? Doen we dat op basis van predicaten, doen we dat op basis van fokwaarden? Nou, ik heb aangegeven dat het selecteren op predicaten best zinvol is. Dat heeft ons ook ver gebracht en we hebben ook kunnen zien dat de merries met de hoogste predicaten uiteindelijk ook toch wel betere fokkerijresultaten hebben dan merries met minder goede predicaten. Maar dat uiteindelijk, dat je als je selecteert op basis van fokwaarden, dat je toch nog betere resultaten kunt krijgen. Dus laten we vooral ook beide aanhouden. Het begrip stermerrie en kroonmerrie, modelmerrie, dat zal niet verdwijnen. Maar het is goed dat we daar een hulpmiddel naast hebben. Tweede is dat we de betere merries in de populatie, dus de merries die de hoogste fokwaarden hebben, maar ook de merries die binnen de lijst van hoge fokwaarden een laag verwantschap hebben, die zouden we best wel wat beter kunnen benutten. We hebben vanuit de Fokkerijraad wel eens de suggestie gedaan van misschien moeten we daar wel een klein subsidiepotje voor maken om juist ook bij deze merries embryotransplantatie te stimuleren. Er is nog wel eens een keer een vraag geweest, ook in een rondje in het land met een enquête. En ja, daaruit bleek eigenlijk dat we daar bij de leden de handen niet voor op elkaar konden krijgen. Misschien is het toch nog eens een keer om over na te denken. Want ja, het zou toch de moeite waard zijn als we uit de betere merries toch wat meer nakomelingen kunnen realiseren. Nou, fokwaarden die vormen ook een belangrijk hulpmiddel voor de hengstenkeuze. Ik heb dat aangegeven. Je kunt kijken naar het lineair scoreformulier en dat als uitgangspunt nemen. Beter is nog om de fokwaarden ook voor de lineaire kenmerken daarin mee te nemen. En zoals aangegeven zal daar in een later college ook aandacht aan worden gegeven. Ja, dan nog belangrijk. Ik heb ook aangegeven steeds dat de fokwaarden een hulpmiddel zijn. Vanuit de koeienfokkerij weet ik dat sommige mensen daar ook een klein beetje een doelstelling van maken. Die dachten van als we nu gewoon hoog keer hoog combineren, dan krijgen we uiteindelijk de beste resultaten. Nou, zo is het vaak niet. Je moet het ook zien als een hulpmiddel. En het is niet altijd zo dat de hoogste hengst ook de beste combinatie met jouw merrie vormt. En daar zul je dus vooral ook naar moeten blijven kijken. Dus het is
zaak om uiteraard rekening te houden met fokwaarden, goed kijken naar fokwaarden, maar vooral ook een scherp oog te houden voor de paarden achter de cijfers. Dus dat als toch misschien als een klein beetje een relativerende conclusie op het verhaal dat fokwaarden van belang zijn. Dat was de presentatie, beste mensen, over fokwaardenschatting. Er is een mogelijkheid om vragen te stellen. Ik geloof dat er ook al wat gebruik van gemaakt is. En, die staan nu op het scherm geprojecteerd. En ik zal kijken of we die vragen ook kunnen beantwoorden kunnen. En anders dan, zoals aangegeven, dan gaan we kijken of we dat via een vraag en antwoord, Q&A, via de website nog een keer kunnen presenteren. Volgens mij heb ik maar een deel van de vragen. Oh nee, toch niet. De vraag is, met de fokwaarde wordt nu benoemd zonder inweging van verwantschap. Nou ja, kijk, we hebben fokwaarden voor de exterieurkenmerken, voor bewegingskenmerken, straks voor sport, voor karakter en voor levensduur. En daar neem je verwantschap niet in mee, maar in de totaalindex, op basis waarvan je paarden op volgorde zet, merries of hengsten. Daar nemen we het verwantschap wel in mee. Dus 20% verwantschap, 80% de fokdoelkenmerken. Op die manier te voorkomen dat selectie op de totaalindex, of het selecteren voor totaalindex, leidt tot extra inteelt. Even kijken. Indien je de beste fokwaarde gaat gebruiken om de betere paarden te fokken, in plaats van te kijken naar premies, dan beoordeel je het product toch weer fenotypisch. Oei, deze is best wel cryptisch. Kijk, we proberen, en dat is ook wel een klein beetje waar we allemaal naar streven, dat we, paardenfokkerij is voor een groot gedeelte jurysport. We proberen dat op een zo goed mogelijke manier te doen, maar in het keuren van paarden zit altijd een zekere vorm van subjectiviteit. Smaak noemen we dat ook wel eens. En ja, je wilt eigenlijk ernaartoe dat je meer naar objectieve maatstaven gaat. En fokwaardeschatting zou je kunnen zien als iets wat in zekere zin objectief is. Alleen, we weten ook dat de fokwaarden mede gebaseerd worden op basis van keuringsresultaten, de lineaire score. Dus de kwaliteit van de fokwaarden zijn ook voor een groot gedeelte het gevolg van de kwaliteit van de beoordeling, van de in zekere mate subjectieve beoordeling. Dus ja, in zekere zin klopt deze stelling wel, dat ook de fokwaardeschatting dat een zekere fenotypische component heeft, een zekere subjectieve component van het beoordelen, het scoren van paarden. Kan er een voorbeeld komen van hoe de fokwaarden door een fokker berekend kan worden? Nou, dat is behoorlijk lastig. Fokwaardeschatting, dat is een vorm van matrixwiskunde waar je vergelijkt eigenlijk tienduizenden paarden met elkaar voor verschillende kenmerken, onder verschillende omstandigheden, met verschillende zuurleden, met verschillende hengsten. En ja, dat is niet iets zo wat je op de achterkant van de sigarendoos kunt berekenen. Het is wel de manier waarop we het monitoren, van als we zien dat fokwaarden veranderen, van dat we kijken van is daar een logische reden voor. Dat kunnen we wel doen. Ik kreeg laatst nog een vraag van iemand die had een modelmerrie en die was plotseling, het was al een oudere modelmerrie, en die was plotseling een aantal punten voor het kenmerk beenwerk naar beneden gegaan. En ja, dan komt de vraag van hoe kan dat? En ik kan het niet narekenen. Nee, dat klopt. En dan kijk je even in wat er in die familie gebeurd is. Want je neemt alle paarden in de familie ook mee in een fokwaardeschatting. En er bleek dat van die merrie een volle broer bij de eerste bezichtiging een 4 voor beenwerk had gehaald. Ja, dat werkt dan ook weer door in de fokwaarde van de zus. Dus
Dus we kunnen wel als fokwaarden veranderen, kunnen we dat best herleiden naar gebeurtenissen, naar meer nakomelingen die misschien minder of beter hebben gepresteerd. Naar bijvoorbeeld volle zusters of halfzusters, halfbroers, volle broers, die gekeurd zijn of een ABFP-test hebben gelopen. Maar om nu zomaar op de achterkant van een sigarendoos die fokwaarde te berekenen, ook de fokwaardeschatting, dat gebeurt hier ook niet op het stamboekkantoor. Dat gaat naar een rekencentrum. Je hebt daar ook behoorlijk krachtige computers voor nodig om die fokwaarde te berekenen. Dus ja, ik kan daar niet zomaar een voorbeeld van geven. Er wordt aangegeven dat voor correctie van de fokwaardeschatting rekening wordt gehouden met de jury. Wordt deze correctie ook doorgevoerd ten tijde van de beoordeling van merries middels de lineaire score op een fokdag? Ja, nee, dat gebeurt niet. Het is niet zo dat als een lineaire scorer een bepaald paard voor een bepaald kenmerk een 20 heeft gescoord en dat we het stamboek zegt van nou ja, dat is ook altijd een beetje wat een zuinig jurylid, laten we er maar 25 van maken. U krijgt gewoon de scoreformulieren thuis zoals die door de betreffende jurylid, inspecteur is genoteerd. Alleen in de fokwaardeschatting wordt daar wel rekening mee gehouden. Als je dan een zuinig jurylid zou halen met een lage score en een royaal jurylid met een lage score, dan zal dat paard met die zuinige jury zal een klein beetje opgewaardeerd worden. Maar goed, ik wil hier niet mee veronderstellen dat de verschillen heel groot zijn, want die zijn niet heel groot. Alleen, het is wel zo dat we daar wel rekening mee houden. Wat is de gemiddelde verbetering van paarden per generatie? Ja, dat is een goede vraag. Ik weet niet of ik die zo kan beantwoorden. Het is wel iets waar we naar kijken van, we noemen dat genetische trends. Dat we eigenlijk het kijken naar de gemiddelde fokwaarden voor alle kenmerken per geboortejaar. Dus de gemiddelde fokwaarde per kenmerk per geboortejaar. Om te kijken van of we de goede kant op gaan. We hebben eigenlijk jaren gehad dat bijvoorbeeld voor het kenmerk kruisligging, de kroepvorm, dat we daar richting meer hellend zijn gegaan. En dat is de laatste jaren ook bijvoorbeeld door hengsten als de invloed van Norbert, de invloed van Beert, is dat behoorlijk bijgebogen. Het kenmerk waar we nu eigenlijk wat een ongunstige trend in zien is de stand van het achterbeen. Die toch neigt meer sabelbenig te gaan worden. Dus dat zijn wel zaken die we daar ook in oppakken. En proberen ook weer terug te koppelen naar de inspectie om daar ook in het keuringsbeleid weer rekening mee te houden. En we zien voor de andere kenmerken dat we vooruit gaan, ook best wel veel vooruit gaan. En met name als het gaat om de bewegingskenmerken. En dat heeft er natuurlijk ook mee te maken dat bij het keuren van paarden, bij de beoordeling van paarden, de beweging ook dubbel telt. Dus dat vertaalt zich ook in gunstige genetische trends. Goedenavond, wordt hier gevraagd. In de fokwaarde van duurzaamheid worden daar ook de problemen als slokdarm, CPL, chronische mok, etc. meegenomen. Nou ja, goed, levensduur neem je natuurlijk alles in mee. Dat is een generiek kenmerk. Dat maakt niet uit waarom een paard minder oud is geworden. Dus dat zul je alle problemen daar automatisch in meenemen. Als het gaat om de individuele aandoeningen, bijvoorbeeld de slokdarmverwijding, dan is dat toch iets waar we proberen met DNA-testen meer grip op te krijgen. Want dat zou een stuk sneller zijn. Tot nu toe zijn we daar nog niet heel succesvol in geweest. Maar recent hebben we daar ook weer een nieuw onderzoek opgestart in de Verenigde Staten om te kijken of we daar toch niet tot een DNA-test kunnen komen. Want we hebben het vanavond over predicaten, dus fenotypen en fokwaarden. Daar is natuurlijk nog een manier om nog sneller te kunnen selecteren. En dat is gewoon rechtstreeks op het DNA. Wat we met waterhoofd en dwerg doen. En dat willen we eigenlijk ook doen voor de slokdarmproblematiek, de orthoruptuur. CPL, daar is binnen het trekpaard de nodige onderzoek gedaan.
En dat heeft ook nog niet geleid tot resultaat, hè, maar met name die aandoeningen die zouden we toch het liefst op DNA-niveau willen aanvliegen. Maar goed, in algemene zin zullen ze ook onderdeel zijn van duurzaamheid. Hè. Dus als je succesvol zou kunnen selecteren op duurzaamheid, dan zul je ook indirect ook voor alle onderliggende kenmerken die een negatieve invloed hebben op duurzaamheid, zul je op in kunnen spelen. Zijn erfelijke gebreken als slokdarmverlamming en eczeem niet, tenminste net zo belangrijk als competitiesport voor de sport? Ja, ik denk nog belangrijker. We zeggen wel eens een keer, we willen graag een mooi paard en we willen graag een paard wat in de sport het goed doet. Maar het begint natuurlijk allemaal bij een gezond paard. En dus wat dat betreft zeker mee eens dat die kenmerken belangrijk zijn. Ook op basis, staartbaareczeem wordt hier genoemd. Daar hebben we ook geprobeerd een beetje op dezelfde manier als waterhoofd en dwerg op DNA-niveau wat te doen. Bij waterhoofd en dwerg hebben we 10 leiders vergeleken op DNA-niveau met 10 gezonde dieren. Bij eczeem hebben we nog forser geïnvesteerd, hebben we 200 schuurders vergeleken met 200 niet-schuurders. Dat heeft desondanks nog niet geleid tot een oplossing. Waar we nu naar aan het kijken zijn, is naar een soort serologische test. Dat je op basis van een bloedmonster kunt vaststellen of een paard wel of niet gevoelig is voor staartbaareczeem. En dat zou ook al een stuk kunnen verbeteren in de selectie. Dus dat is een nieuwe ontwikkeling. En we zouden hier graag veel sneller en mee aan de slag willen gaan. Maar dit zijn behoorlijk lastige kenmerken om op te selecteren. Maar goed, het is heel simpel. We willen de gezondheidskenmerken die zijn het allerbelangrijkste. Vandaar ook de grote aandacht die we ook voor inteelt hebben. Volgende vraag. Als ik de keus van een hengst baseer op fokwaarden, dan kom ik iedere keer ook uit bij hengsten waarbij inteelt de verwantschapscijfer dan erg hoog is. De keuze wordt dan erg bemoeilijkt omdat je daar ook laag mee wil blijven. De vraag is, hoe kan dat dit zo is? Nou ja, goed, het is, dat heb ik net ook aangegeven, dat als we selecteren voor alleen exterieur en beweging, dus de fokdoelkenmerken, dat daar wel een aantal hengsten heel dominant zijn. Dus het zou kunnen zijn dat je dat juist ook selectie voor die kenmerken, dat ook leidt tot meer inteelt, tot hoger verwantschap. En dat is nu ook juist de toegevoegde waarde van die totaalindex, waar je ook het verwantschap in meeneemt. Nou ja, dan zie je ook dat er toch wel een aantal lager verwante merries zijn of hengsten zijn die ook goede fokwaarden laten zien. En ja, het is toch altijd zaak om dat wat op te zoeken in de combinaties. Nou ja, goed, daarmee loop ik al een klein beetje vooruit op een volgend college. Ik zou toch de algemene stelregel daar een klein beetje op vooruit lopen. Dat je toch probeert in de eerste instantie een correcte paring te maken. Dat je zegt van, dat gaat niet zozeer over hoog of laag, maar dat je toch van je merrie de 3 kenmerken, maximaal 3 zou ik zeggen, die het minst goed zijn aan een merrie, probeert te corrigeren met een hengst die dat wel goed verheft. En dat hoeft niet altijd een hengst te zijn die ook op totaalniveau, op het hoogste niveau acteert. Maar die in ieder geval ervoor zorgt dat de minder goede eigenschappen van een merrie gecorrigeerd zijn. En ja, als het dan zo is dat je nog een aantal hengsten overhoudt die dat kunnen corrigeren, ja, dan is het aanbevelingswaardig om ook de laagverwanten daarin in te gebruiken. Maar goed, dat is bij sommige merries best wel lastig. En nou goed, dus dat is ook dat hangt ook wel een beetje van de merrie af en hoeveel eraan verbeterd zou kunnen worden. Maar goed, ik zou zeggen eerst een correcte paring en dan kijken naar verwantschap.
Gaat het gemiddelde verwantschapscijfer elk jaar omhoog? En zo ja, hoeveel? Nou, die vraag die zou ik graag, laten we dat dan maar een cliffhanger noemen, naar het college van donderdag. Waar we toch wat meer specifiek over inteelt en verwantschap gaan praten. En waar ik ook in zal gaan op ja, hoe het verloop van verwantschap en inteelt door de jaren heen is. En of dat iets is waar we ons heel druk over moeten maken of juist niet. En wat we daar allemaal aan doen. Dus die vraag die bewaar ik even voor donderdag. Oh, de laatste vraag, begrijp ik. Maakt niet uit als er nog een nabrander is. Een vraag die later te binnen schiet. Stuur maar een mail of naar het stamboek of een belletje. Dat kan natuurlijk ook. En dan proberen we de vragen te beantwoorden. Kan je de waardering hoe hoog een paard in de fokwarenindex staat niet belangrijker maken als zijn premie? Nou ja, zo zou het eigenlijk moeten zijn. Uiteindelijk daar gaan we er naartoe dat ook zo is. Kijk, als we al vaststellen, en ik heb geprobeerd daar dat wat duidelijk te maken vanavond, dat de fokwaren eigenlijk een beter inzicht in een paard geven dan de premie, dan zal dat op een gegeven moment ook belangrijker moeten zijn. Je ziet eigenlijk in alle fokkerijen van alle diersoorten waar fokwarenschatting geïntroduceerd is, dat uiteindelijk de predicaten ook zijn komen te verdwijnen. Nou, ik zou dat bij de paardenfokkerij niet na willen streven. Ik denk dat beide ook prima naast elkaar kunnen blijven bestaan. Alleen, ja goed, als ik naar een paard kijk, dan hecht ik zelf meer waarde aan de fokwaarde dan aan de premie. En precies om dezelfde reden waar ik eigenlijk mee begonnen ben, is dat je zat modelmerries hebt die matig gefokt hebben. En we hebben ook een voorbeeld van een stamboekmerrie gezien, waarvan 3 frichtingshengsten zijn gekomen, waarvan eentje goedgekeurd. En waarvan 9 nakomelingen ster zijn geworden. Dus dat geeft het wel een klein beetje aan. Dat uiteraard premies en predicaten belangrijk zijn. Maar ja, als het er uiteindelijk op aankomt, dat fokwaarden, de index, dat belangrijker is. Alleen daar zal best wel wat tijd overheen gaan voordat we dat allemaal ook op die manier zien. Goed, dat waren de vragen. Fijn dat u gekeken hebt. Nogmaals, mocht het zo zijn dat u onderwerpen heeft die u graag behandeld zou zien in een dergelijk college, dan houden we ons aanbevolen. Ik heb nog een volgende sheet waar ook de agenda staat voor onze college tour. Ik weet niet of die al in beeld, ja, die is nu in beeld. En dat begint dat is al overmorgen donderdag met een inleiding over inteelt en verwantschap. Wat zijn nu de verschillen tussen die twee en hoe maken we daar in de fokkerij gebruik van? Hoe u daar als fokker ook gebruik van kunt maken. Dan hebben we op 16 februari een lezing van Sabine Zwager, inspecteur Sabine Zwager, over het beoordelen van het Friese paard. Dat zal in zekere zin een stoomcursus zijn. Normaal hebben we beoordelingscursussen van een aantal weken en dit gaat in 1 avondje. Dus dat is misschien een aardige teaser om nog eens een keer een beoordelingscursus te gaan volgen. Zeker aan te bevelen. Ik hoop dat dat binnenkort ook weer mogelijk is, ook met het oog op corona. Dan hebben we op 18 februari een toelichting op hoe je kunt komen tot hengstenkeuze. Hoe je ook de informatie van het stamboek kunt gebruiken om te komen tot een goede hengstenkeuze. En daarvoor zal de toelichting verzorgd worden door Sietske Oosterbaan, sinds kort ook deel uitmakend van de Fokkerijraad. En het is ook leuk om iemand uit de Fokkerijraad op die manier aan het woord te hebben. Dan hebben we nog wat we noemen een soort fokkerscafé. Dat zal plaatsvinden bij stal Chardon. Daar zullen een aantal fokkers aanschuiven en daar zal onder leiding van Alice Boy, de eindredacteur van de Friso, van Friso.com, zal de fokkers bevragen over een flink aantal onderwerpen. Nou goed, we hopen ook dat daar weer een zekere interactie van uw kant is om ook deze fokkers daarvoor vragen te stellen.
En dan hebben we als laatste, en dat is op 4 maart, dat is misschien niet helemaal een fokkerijonderwerp, maar wel van belang. Een inleiding van Marijke Akkerman over wat er op ons afkomt ten aanzien van de houderschapsregistratie. Want het is de bedoeling dat alle paardenhouders een bedrijfsnummer krijgen en dat de aanwezige paarden ook gemeld dienen te worden in de nationale database. En nou goed, daar gaan we ook wel in de Friso en andere media aandacht aan besteden. Maar het leek ons ook goed om middels een seminar of een webinar toch ook dat onderwerp aandacht te geven. En nogmaals, wellicht dat we in maart ook nog een aantal andere onderwerpen gaan belichten. En dat laten we ook afhangen van uw respons op deze collegeavond. Nogmaals bedankt dat u bij ons was vanavond en we zien u graag een volgende keer. De volgende keer is aanstaande donderdag al, als het gaat over inteelt en over verwantschap. Tot ziens.